Wat is goed, joh, vandaag hoe je pastor preken, joh. In mijn hart in. En nog nooit geweten Romeinen kan zulke bij elkaar draaien. Dan kijk ons vandaag zijn dwaze kinders. Ik was ook een gangster. Maar ja, hij man heeft mij gered. Andere dag had ik een kookje gedronken met de ram. Vandaag drink ik om schoon, Godse genade. Ogen moet ik die dier voor jou oor 3 opgemaakt. Zien zij nu dwaze levende dorens, wanneer we ze kop krijgen? Ik was een gangster. Zij zien die wonden op mij. Wanneer we ze kop krijgen, mijn kind? Staan met pa, zeg maar, even met mijn vrienden, wie het is, bij bier gedronken met pa, man. Ik is redelijk dronken. Rijden, of je nou dronk aangekomen of niet dronk aangekomen. Jouw pa was vastgevangen in die wereldse dingen. Zij kan me zeker goed lopen vertellen, ik is wijs van die goede. Wanneer had je kop krijgen? Mijn pa, man op periek, man. Is een beetje cool drank, man. Nou wil je maar laatst kijk op mijn koeldrank. Gaat al even koeldrank. Maar zo'n laatste keer, als zij uitslaapt en kom in huis wanneer ze wil. Kijk hoe dwaas ze die buiten, wanneer we ze kop krijgen. Want ik wil verloren, maar zij iets oorkomt. Iva. Ja, kom. Je moet kop krijgen, mijn kind. Kijk even Iva. Van Iva wat ik ontmoet, die jaart in zijn daden, kom ik bij mij uit. Gelukkig. Oh nou, dat is Godse bestuur. Dat ik die kind aan die hand gegrepen. Zij is in mijn vlees. Ik neem me aan als mijn eier. Met paasig geld. En ik had studies betaald. Dank je, Jaren. Vandaag is een volle naus. Weet. Skattebal! Ja, liefie? Kom zo die liefde. En nog een paar met alle liefde. Waar ik sta met alle. En hoe die bond van nou moet wezen in die huis. Die kost jij hier, laat zij daar. Ze daar praat oors weer als oors met alle twee kinderen. Zet je boven. Oké, zo van nou gaat ons elkaar verstaan en ons gaat mooi samenwerken met elkaar. Zo ja, dan moet maar net jullie samenwerken. Ja, weet die wat ik mee bel. Hallo? Ja, dan. Wat gaat aan? Niet ik aan mijn huis toe kom, ik kan aangezien ik heb gezien. Ik hoop net, ik heb die dingen gelost. Oké. Ja, dat is recht. Ik kan dat ik wil Mariko zei, ik weet me zelf niet Mariko. Ik kan dus mijn kant en jouw kant is jouw kant. Zij moet mijn kant aanvaren, zo zij als. Ja, ik sta voor mijn rechterpad brengen. Jij moet ook, ja, jij moet voor mij ja komen voor mijn rechterpad. Van oh, het moest elkaar gedaan niet. Zo, jij moet voor mij bijstaan, maar ik kan niet alleen, hij bijna hier en hij kan niet alleen, hij kan recht brengen. Jij moet voor mij ja. Kaya ko kasi isa na balik kami sa magdangay ko kung Hindi ka ba sa'yo taon di pa may... Huwag ka pa yung may maso, huwag ka pa yung may maso. Kaya naman sa may suka. Das yung kakanig ka na kasi sa Di pa ko! ikaw kan parang, ikaw kan parang. Raksin, Jay, Andy, Jay, Raksin. Bakit po kayo dyan? Let's abang ka naman dito sa Mariko. Ang ganda na yaw. Hindi ko makasi, yung mudo yung manpati. Matol, kaya ito manu guys. Hindi yung manipasok yun. Kung ito tiyaw na yung kan, di ba? Ang mani ba dati may mani? Yan kasi wala sa ulo kayo. Kaya net so ako. Aswan, ano kasi ang mati? Dapat ka may ko ka tan hagi bigyan ko na. Sayo! Niya, ko ikaw mo ka na may sumak. Ay, May ma! May ma ka naman ako kaya kasi ko may sa da. May ma! Kaya talwin of met kan suwa ay kuya bij die. Die kan jou kan laat so on manier dat kan. Kaya sa din namin uitgegroeid worden naar mij kan laat niks gemaakt. Die gaan niet bij je zo uitgroeien bij die dier. van wie zorg ik? Dat maak je zaak voor wie je zorgt. Dat maak je zaak niet. Je kan voor mij zorgen, je kan voor ons zorgen, je kan voor allemaal zorgen. Je gaat niet mijn kind zo bij die dier uitgroeien, dat is mijn kind. Versta je niet? Die jouw kind en mijn kind is ook. Kom je focus op die goed te wees. Ons twee. Als rustig, ons maar die kinders goed. Je weet dat klein dingen tussen ons kom je vrouw. Ja, maar jouw kind, ik heb gezien hoe vaak jouw kind. Ik hou niet van. Dat is deel van ontwikkeling. Ja, dat baat is echt met die kinders hand aan hand en die alle gaat morgen diezelfde ding doen, man. Toch niet eens een skunk mensen. Ja, jullie ja, toen maar om meer woord te ignoreren met die hier als ik oplopen. Hoe bedoel je? Ik kwam al in die straat aan de boven, stil wou gaan het doen. Ik skel zo'n valley, dat is mijn Ja, huis. Rico, ik heb nog een goed die wou gaan. En Nee, die plek is die verkeerd. Jetzt kom je zo aan die Ja, mensen. niet zo aankomen. Jij, oh, zij is zo goed.
nou wil jy hier so aankom. Dis jy oor, sy's like jy ons gaan uitkoop. Wie se probleem is dit oor waar en hoekom het dit gegaan? Oor Rico, van hy betaal studies vir mense om te please. Ja, dan jy moet jou vergewe. Ja, vergewe nie. Jy het my wallet gesteel. Jy huis op. Jy het my tekst gesteel. Kijk wat doen dan jou ma. Wat kom ek nou nog? Daar verkoop jy die huis. Hoekom het maak my gebeur? Wat maak jy met Ja, jy het vir my gebeur. Jy het vir my gebeur. Ek het nodig gehad. Nou, Maar ek sien ek is die jaar kom ek kom in die straat aan dat word daar redelijk van my geskil. Ja, die verander. Pandy, die kan verander. As iewers moet ek Ja, vir haar die oppas. iemand sê om Rico tyd gesmet dat ek in die straat geword. Moet ek vir haar oppas. Het sy my huis dop? Hoekom hy nou nie? Is my Vrek daar nou. is my suster uit. Sy wat? Gaan dan mekaar vir my. Gaan dan Nee, dan mekaar. Ek het moer aan die klomp. Gaan dan Hey, maar mekaar. wat gaan die aan Rico kom sê ek vir jou dan? Die oom. Wat is nie oor my maar my. Kom met my. Kom aan die route. Jy gaat die route toe. My ma, ek gaan my klere vat, ek gaan dit doen. Jy gaat dit. Hy doen Kom, ons maat, sien my. Hy na. Hy doen ons Sy. ma nie. Sien my ma. Vamos lang guys, ikan. Rastali. Straight line. Jadi, ang sinta agad yung Bakal. Away masuk kanulay ka na. Nay, duidelijk my kant ook masuk kan. Jy weet mos, jy is man klaar nie. Kyk jy man, ek het nodig man. Ek wil net my hare skier man. As jy nie te besig is, ek weet jy is nooit besig op 'n Sondag nie. Swoep praat 'n godsman mos man. Dam vol water. Ja, ek my eie masientjie hierso. As reg ek sal dit sê hierso masuk kan. Dankie man. Jy weet mos ek jou altyd 'n ekstra toon te gaan. Ah, wait, ik zal wel wacht maar zitten. Hoe het komt nader? Ah, wait man. Oh ja, pare, zit je? Nee, rustig, ik is blij dat iemand zit hier zo. Nou zit je daar man. Heb je een klomkoppers hier vandaag nog? Ja, het is bij hem ook. Ja, maar ik wil niet mijn mind afkrijgen, een beetje gestrest zo met die huiskinders en mijn vrouw. Ja, Maar maar ik wil niet vastkijken, dat kom ik niet mijn mind afkrijgen. Want zij moet voor die kat man. ja. Dat ik mijn machine krijg. Ik mijn eigen machine, maar ze moet ik scheren met andere mannen zijn machine niet. Die skulvers zijn goed toch. Nou bij jou ne. Boy, maar hier is nog een nekjes lief. Kom net die goed aan ze die elkaar hier zo. Is lekker hier niet. Al mijn goed aan gewoon niet zo. Mijn vensters ook kan, wat de moe gaat die aan? Wat leg hier? Die zijn die kaart dat weggeraakt het laatst vorige maand. Eren moest die fokken jaar in mijn blik geweest. Is dat een regen hier niet man? Kijk die bakken. Die kaart aan mij weggeraakt. Dat ding was in mijn huis. Mijn machine is aan weg. Gaat ze mijn jaar mee brood die nog afstemmen? Kijk die gaat 4 euro geraakt man. Van mij was het wel een moer afvatten mijn broer. Gaat ze me afstemmen? Kijk die vat die graaf man. Weer een graaf. Die lijst gaat als een boer man. Kaya lang yung sulit na tip. Ito, sumakakit na. Kaya ka lang